Een historisch moment. Na 20 jaar is Venray dit jaar weer vertegenwoordigd in de finale van het LVK. Afgelopen zaterdag zaten de stappers en het duo Bjorn en Mieke voor spanning te wachten op een verlossend bezoek van L1. Mieke werd als eerste verrast. Zij was aan het werk toen een opvallende klant binnenkwam die haar vertelde dat hun liedje Os Bestond door is naar de finale. Mieke spoedde snel naar Bjorn om het heugelijke nieuws te vertellen. Ja, ik was aan het werken. Toen kwam in één keer zo'n LVK-mannetje de winkel in. Ja, dan hier ook pakjes voor het LVK. Ik zei, dat zijn ze. Superleuk. Echt tof. Hadden jullie het verwacht? Ja, we zijn zelf heel tevreden over het liedje. Ja. Alleen ja, wat uiteindelijk een jury zegt en wat qua stemmen denk ik ook wel dat we redelijk goed zaten. Dus ja, de kans was 50-50 voor ons. Ja. Jullie hebben er ook een hele campagne op losgelaten, hè? Ja, behoorlijk. Ze zijn we goed bezig geweest, denk ik. We hebben 150 posters laten drukken. Die hebben wij overal opgehangen. Dus volgens mij werden mensen daar een beetje gek van. We hebben de hele social media gebombardeerd. SMS-bommetjes, familie opgestookt. Ja, van alles. We hebben alles gedaan. Ja. En nu naar de finale. Wat verwachten jullie daarvan? Ja, eerlijk gezegd maakt me dat helemaal niet meer uit. Nee, Het doel was gewoon om Venray een keer in de finale te krijgen. Dus we gaan er gewoon één groot feest van maken. Ja, het is helemaal top. Op het moment dat de stappers hoorden dat Bjorn en Mieke door waren naar de finale, dachten zij eigenlijk geen kans meer te maken. Want 1 Venraysliedje na 20 jaar is al bijzonder, maar 2? De verrassing was dan ook des te groter toen de stappers te horen kregen dat zij ook een finale plek hadden bemachtigd. Het moment dat vasteloven niet lang genoeg meer duurt. De dagen zien te kort dan wie werd er nog wat vult. Als een titels blieven hangen, gingen weven in weg deur. Vanaf 9:30 zaten we hier allemaal klaar, zenuwachtig nog aan het water. En toen waren natuurlijk de andere finalisten vanuit Venray waren door. En toen zakte de moed een beetje in. En toen zagen we op een gegeven moment een auto langs rijden met allemaal stickers. We dachten dat is dus iedereen naar de ramen toe. Ja, dat was hem helaas niet. En we draaien met z'n allen naar rechts. En dan zien we Tom Doesburg van L1 zien we aankomen lopen. En nou ja, de stemmen zijn helemaal weg. Het bier is inmiddels aangebroken en de dag kan niet meer kapot. Hadden jullie het verwacht? Jullie hadden een behoorlijke campagne gevoerd. Ja, we hadden zeker een behoorlijke campagne gevoerd, maar dat hoort erbij en ik denk dat iedereen dat doet. Maar of we het echt verwacht hadden, nee, en we wisten het gewoon niet. Het was wel of niet. Je kunt zoiets niet verwachten, het is gewoon hopen en meer kun je niet doen. En nu op naar het LVK, naar de finale. Hoe gaan jullie voorbereiden of is het gewoon knallen die avond? Ik denk zoals altijd, generale repetitie, die willen we het liefst vergeten. En dan op de avond zelf, als daar zoveel duizenden mensen klaarstaan, dan die zenuwen, we hebben altijd zenuwen vlak voordat we het podium op staan. Als we er eenmaal staan, dan denken we nergens meer aan. Denken we alleen aan de tekst en aan ons liedje en aan elkaar. En dan gaan we die hele tent op zijn kop zetten, gegarandeerd. Het wordt één groot Venraysfeestje. Dat is wel de bedoeling, ja. Maar het komt zeker goed, is geen probleem. Ja, dat is mooi gezegd. Een Venraysfeestje, ja. Dat wordt echt super. Er staan in totaal 19 liedjes in de finale. Deze zal plaatsvinden op 1 februari in de Jo Gerritshal in Maasniel. Afgelopen weekend waren er 2 vechtpartijen in Venray. Vrijdag en zaterdagnacht was het raak in het uitgaanscentrum. Vrijdagnacht was het eerste incident. In Café de Rooierie ontstond rond 2 uur 's nachts een vechtpartij. Hierbij raakten 2 mannen uit Horst gewond. Op Facebook ontstonden de meest wilde verhalen. Maar wat is er nu gebeurd? Echte details kan de politie nog niet geven, aangezien het onderzoek nog loopt. Maar wat ik wel kan zeggen is dat er dus een vechtpartij heeft plaatsgevonden bij een horecagelegenheid aan de Grote Markt in Venray. Het was een dergelijke zware verminking van een persoon waarbij hij waarschijnlijk, of naar alle waarschijnlijkheid, 1 oog zal moeten missen, of althans aan 1 oog geen zicht meer heeft. De vechtpartij die is ontstaan in de horecagelegenheid. De exacte toedracht hebben we inmiddels wel in beeld, omdat we dus al tientallen getuigen in een aantal dagen hebben kunnen horen. Mensen die zich gemeld hebben, naar aanleiding van berichtjes op Facebook of Twitter of dergelijke. Daar zijn we ook heel erg blij mee. Dus we hebben een beeld van
van hoe het waarschijnlijk is ontstaan. En daar doen we dus nu verder onderzoek aan. En we hopen dan dadelijk in de nabije toekomst overgaan tot aanhouding van de verdachte in ieder geval, of verdachten. De politie heeft die avond de overweging gemaakt om de zaak te sluiten. Ze hebben onderzoek gedaan naar of er een verwijtbare schuld van de horecaondernemer was. Dit was niet het geval. Er waren geen juridische regels om te sluiten. Op zaterdagnacht was het weer raak. Nu niet in een café, maar op de Grote Markt zelf. Een man raakte gewond na een vechtpartij. De politie maakt duidelijk dat de 2 incidenten niets met elkaar te maken hebben. Heel veel mensen denken wel eens van er is enige verwarring van het zijn 2 incidenten die met glas te maken hebben. Dat klopt ook. De 2 groepen die zijn helemaal onbekend van elkaar, staat helemaal los van elkaar. En de zaterdag was meer een gevecht om een meisje in een relationele sfeer. En die dader is inmiddels wel aangehouden geworden, dus wat dat betreft is dat onderzoek in de afrondende fase. Beide incidenten hebben te maken met glas. Hiermee leidt de discussie op of glas verboden moet worden. Tijdens evenementen in Venray mag alleen plastic gebruikt worden. Echter een algemeen glasverbod in de horeca is volgens de politie een moeilijkere kwestie. De discussie van glas en in horecagelegenheden, dat kan ik bij voorbaat zeggen, dat is een hele lastige. Want wat zijn dan horecagelegenheden? Zijn restaurants ook horecagelegenheden? Dan wordt een hele lastige. Je betaalt toch een heel aanzienlijk bedrag voor een glaasje bier. En ik heb zelf ook nog altijd het gevoel, er moet natuurlijk ook wel een fatsoenlijk glas bij zitten om daar lekker uit te kunnen drinken. Toch worden er wel serieuze maatregelen getroffen om het uitgaan in Venray veiliger te maken. Zo zijn de politie en gemeente bezig met een collectieve horecaontzegging, dat waarschijnlijk aanstaande maandag zijn beslag zal krijgen in Venray. Dat betekent dat wanneer bijvoorbeeld bij de Rooierie of bij de Koets of bij Bubbles iemand geweigerd wordt, dat hij in een heel aantal horecagelegenheden in Venray niemand naar binnen mag. Dus dat zal zeker mensen afschrikken. En verder hebben we dus de horeca is samen in gesprek gegaan. Bij een aantal horecagelegenheden hebben ze portiers van eenzelfde bedrijf staan. Dat betekent op het moment dat bij de ene horecagelegenheid stress is, ze gelijk assistentie kunnen krijgen van portiers van andere horecagelegenheden, omdat ze uiteraard van hetzelfde bedrijf zijn. En dat hopen we dat het ook goed gaat werken. Volgens de politie zijn de 2 vechtpartijen incidenteel en volgens hen is er geen sprake van een tendens. Ieder jaar zijn de nationale voorleesdagen. Gisteren werd de startschot gegeven op verschillende basisscholen in de gemeente Venray. Op elke school werd er voorgelezen door een voorleeskampioen van een andere school. Deze voorleeskampioen heeft op zijn eigen school gewonnen. En daar ging een behoorlijke selectie aan vooraf. In alle klassen zijn voorrondes geweest, dus alle kinderen die konden meedoen. Die hebben allemaal in de klas een verhaal voorgelezen. En daar hebben de leerlingen een winnaar uitgekozen. En al die winnaars van elke klas die zijn in een voorleeswedstrijd van de hele school bij elkaar gekomen. En die mochten allemaal voorlezen voor de hele school. En daar is door een jury, bestaande uit leerkrachten en oud-winnaar, is eigenlijk de echte schoolwinnaar uitgekomen. Wat maakt nu een goede voorleeskampioen? Iemand die eigenlijk de kinderen zo geboeid een verhaal kan vertellen dat ze heel aandachtig allemaal aan het luisteren zijn, met een goede mimiek, gebaren, het heel spannend kunnen vertellen. Een van de voorleeskampioenen uit de gemeente Venray is Merel Suvaal van basisschool De Bongerd. Zij mocht vanochtend voorlezen aan groep 1 en 2 van de Meent in Leunen. De kinderen luisterden vol spanning naar het verhaal van Merel. Wat ziet Jos nu weer? Lekker, zwarte aarde. Ik heb beloofd om braaf te zijn, denkt Jos. Maar ik hou zo van graven. Wat zal Jos doen? Graven. Je hebt voorgelezen uit een heel mooi boek, Stoute Hond. Waarom had je dat boek gekozen? Omdat hij mij heel leuk leek en de titel vond ik ook wel leuk klinken. Hoe ben jij voorleeskampioen geworden? Ja, gewoon je ding doen. Gewoon lezen hoe je zelf bent. Wat vind je zo leuk aan voorlezen? Nou, dat je iemand anders een verhaal kan brengen. In plaats van alleen voor jezelf houden. Hoe doe je dat? Gewoon, je bent hoe je bent. Iemand anders zou het weer heel anders doen. Nou ga je dadelijk naar de finale. Hoe bereid je je daarop voor? Heel goed oefenen. Heel goed.
Op 23 februari strijden de voorleeskampioenen uit de gemeente tegen elkaar. De winnaar hiervan mag naar de provinciale finale. Uiteindelijk is op 29 mei de landelijke finale. Circus Muk is dit jaar weer een groot succes. De voorstellingen zijn allemaal uitverkocht. Voor het duo Bo en Yvette uit Oostrum en de groep JohnEdWim.tl uit IJsselstein was het de eerste keer dat ze optraden tijdens Circus Muk. Voor hen een bijzondere ervaring en een nieuwe uitdaging. We hebben wel al jaren in Oostrum met de zittingsavonden meegedaan. Maar toen we hoorden dat we met Muk mee mochten doen, toen was het voor ons heel spannend. Maar wel heel erg leuk. Nou, we hebben 5 jaar in IJsselstein meegedaan. En we vonden het wel tijd dat we een keer even oversloegen. En toen heeft Wim eigenlijk een balletje opgegooid bij Muk. En die zijn een paar geweest te kijken en die vonden het goed en die zijn meedoen. Bo en Yvette hebben een kookact waarin van alles misgaat. De IJsselsteinse groep heeft een cabaretact met eigen teksten op bestaande liedjes. Beiden kijken met voldoening terug op de eerste avonden. Hoe doe jij nou? Dan heb ik ook een iPod. Het ging goed, het was erg leuk. We hebben heel veel leuke reacties gehad. Het blijft vooral de eerste keer, dat is het spannend. En dan, als die eerste lach maar geweest is, dan valt alles een beetje zo. En dan kunnen we ook echt beginnen. Ja, dat was echt wel heel erg leuk. Ja, het is supergoed. Ja, echt leuk. Het is toch echt een luisterpubliek wat echt de teksten volgt die we geschreven hebben. Dus, ik terugdenk aan die jaren, toen ik zo'n heel klein klutje was. Hoe mooi het hier is om te leven, ja dat besefte later pas. Ja, omdat er gewoon goed geluisterd was, zeg maar, naar de teksten die je zingt. Hoe moet ik dat zeggen? Er lijkt toch een beetje meer waardering voor je muziek, zeg maar. En het is gewoon heel anders. Het geluid is super op het podium. En als dat doek open gaat en er zit zoveel man in de zaal, dan is het toch even slikken. Voor ieder optreden is het in ieder geval nog steeds nagelbijten. Ja, natuurlijk. Maar gezonde kriebels. Niet meer zo erg als vrijdag, want dat was echt verschrikkelijk. Maar gezonde spanning is er altijd. En dat moet er ook zijn, denk ik. Ja. Ja, de kriebels zijn er, de zenuwen zijn er niet. Alleen vanavond zit half IJsselstein in de zaal, dus vandaag spelen wij voor eigen publiek. Dus dat is wel bijzonder. Ja. De winnaar van de verkiezing Schoonste Dorp van Nederland is geworden IJsselstein!